Op dit moment vind ik het een heel tof project, het hele project rond Limburg Stemt het af. Het is een project waar heel veel bij komt kijken en voornamelijk dan dat buiten het schoolse context vind ik fantastisch. De voordelen van deze samenwerking voor ons als bedrijf zijn voor mij heel duidelijk. Deze type grotere projecten, daar kunnen wij ook een beetje zelf onze ziel in steken en zo de school vooruit helpen en ook zelf hier dingen opleren. Al is het maar hoe met die leerlingen om te gaan. Dat we naar die bedrijven stappen, dat we daarmee aan de slag gaan, dat de leerlingen letterlijk met die bedrijven rond de tafel kunnen zitten. Enerzijds kadert het project volledig in onze visie, namelijk sport toegankelijk maken. Dat onze leerlingen minder op een stoel moeten zitten. Dus daar vind ik eigenlijk de essentie. Bewegen in de les en groene energie opwekken, zodat ze beter kunnen opletten. En anderzijds ook, het geeft ook de kans aan de leerlingen en de school om ons te leren kennen als bedrijf, waardoor dat we ook toekomstgericht qua recrutering ook eventueel kunnen rekenen op mensen die op campus de Helix naar school zijn geweest. Jij houdt je met dit deel bezig, ik hou me met dit deel bezig en uiteindelijk voegen we dat samen. Plus het werken met realistische projecten. Het out-of-the-box thinking, niet het schoolse, maar de werkelijkheid proberen na te bootsen. Wat ik positief vond aan dit project is eigenlijk dat wij als scholen in Limburg allemaal op regelmatige basis samenkwamen. Onze leerlingen zijn uit hun kot gekomen. Ja. Binnen dit project heeft het mij vooral geïnspireerd hoe fel de jongeren eigenlijk interesse hadden in het onderwerp van de kaart. Vooral door de groene energie die ze dan kunnen gebruiken, omdat dat ook een trending onderwerp is. Ook de zonnepanelen, de windmolen. Samenwerking, een soort spontaniteit. Ook dan dat we dat hebben moeten voorstellen in oktober, dat project. Wat vooral de meerwaarde is van Limburg Stemt af, vind ik de goede samenwerking tussen de scholen en de bedrijven. Dat was eigenlijk daar waar we vroeger bijna of heel weinig contact hadden. We hebben nu zelf initiatief genomen. Hetgeen wat we de afgelopen jaren hebben ervaren is dus dat we wel een goede ondersteuning krijgen vanuit Limburg. Dat daar toch diverse keren een bijscholing wordt gegeven om dus beter te leren omgaan met projecten. Daarbij moet ik toch wel aangeven dat het toch moeilijk blijft binnen een school om in samenwerking met bedrijven eigenlijk een resultaat neer te zetten. Dat blijft altijd nog een moeilijk punt. Ik persoonlijk heb veel geleerd op het vlak van communiceren met bedrijven dan. Het enthousiasme van de leerlingen heeft ook bij de begeleidende leerkrachten gezorgd voor het nodige enthousiasme. Gelukkig zijn heel wat scholen die daar deel aan nemen. Wel, dat geeft dan toch wel een deel aan hoe dat in andere scholen, wat er leeft in andere scholen. En ik denk, ja, elkaar leren kennen, de netwerking is daar heel belangrijk in. Positieve dingen die ik heb meegenomen uit dit project is vooral teamwork, dus samenwerken met de groep. Het project zien groeien over het algemeen was op zijn eigen zeer inspirerend. Voor ons ook de samenwerking met IMA, wat voor ons ook nieuw was, heeft voor een zekere drive gezorgd, zal ik maar zeggen.
En ook een zeer leerrijk moment was eigenlijk dat de mechanica-afdeling en de elektriciteitsafdeling dat die kunnen samenwerken. En dat we zo eigenlijk als school, als Don Bosco school, dat we heel veel kunnen bereiken als we al die kennis samen in één project kunnen duwen. Ik heb er vooral uit geleerd dat dingen die er misschien heel simpel uitzien, toch moeilijker in elkaar zitten als dat je op het eerste vlak zou denken. Ik denk dat het wel essentieel is om vooral in die wetenschappelijke richtingen toch de leerlingen aan te sporen om toch iets met hun handen te gaan doen. En ik denk zo van die projecten waar ze echt een project moeten gaan doen, dat het echt heel nuttig is. En ook in een latere leven, als je dat moet gaan gebruiken in je professionele baan, dat dat echt wel heel nuttig kan zijn. Vooral omdat we met dit project echt iets kunnen bereiken. Gelijk op groter vlak kunnen we dit bijvoorbeeld langs fietsnetwerken en zo zetten. En fietsroutes. Wat ik altijd al geleerd heb, dat is niet te veel eisen. Ik heb daar zeker positieve dingen uit meegenomen. Ook de kennis en zaken van de collega's in andere scholen. Heel veel. Dat je zeg maar, dat je niet alles in je eentje kan doen, dat je ook altijd hulp zal nodig hebben. Dat je niet in één keer alles zal begrijpen. Hetgene wat ik daar misschien een beetje aan mis is op dit moment, het is een nieuw project, het staat nog in kinderschoenen, we leren nog heel veel bij terwijl eigenlijk al een project lopende is. Maar natuurlijk naar volgende projecten toe is dit een fantastische lererervaring en gaan we heel veel uithalen naar volgende projecten. Ik merk dat ons management ook heel sterk daarmee bezig is, omdat zij ook beseffen, kijk, als niemand de moeite gaat steken om scholieren op te leiden tot het niveau dat wij willen, dan moeten we achteraf ook niet kwaad zijn dat er geen scholieren zijn op het niveau dat wij willen.